gaan we weer richting Cortina d'Ampezzo eerst. We verlaten nu Auronzo di Cadore. Nou, we hebben een heel stuk afgedaald. En nog maar 42 kilometer naar Cortina. Na 20 kilometer zijn we aangekomen in Pieve la Cadore. Even de was drogen. Nou, dit is de fietsroute Lunga Via delle Dolomiti. Die gaat naar de Passa Cima Banch. En daar gaan we ook heen. Of we het fietspad helemaal gaan volgen, dat moeten we even bekijken. Soms is het een grindpad. En dan pakken we de snelweg. Valle di Cadore. Spoorwegtunnel. Nou, mooi hoor. Heel mooi fietspad. Steiler op en af. Naar d'Ampezzo. Tijd voor een lunchbreak. Hier ergens langs de kant van het fietspad. Er zijn genoeg bankjes. Het is nog steeds mooi zonnig. Hierna volgt een stuk gravel naar de pas. De Cima Banch. Dat is nog zo'n 10 kilometer. Niet al te steil. Beetje vals plat naar boven. Gravel is tot nu toe goed begaanbaar.
vrij lange tunnel. Gravel. Gaat iets naar beneden, denk ik. Nou ja, daar zijn we alweer. Lichtjes uit. Nee, we gaan door. Allemaal e-bikes. Dat is een Hazenpino. Ik dacht, er komt een lichtfietser, maar dat is een halve lichtfiets. Nou, we zijn bij de top. Even hier een fotootje maken. Ja, dit is dan de Passo Prima Bunch. En dan verlaten we de Dolomieten. Het wordt ook slechter weer. En wat zien we straks al. Oh, dat nog. Een mooie afdaling en rustig. Nauwelijks verkeer op de weg. Fietspad naar Bruneck vanaf Tobiach. Het begint al een beetje te motregenen. Dus we moeten even doorfietsen voordat de buien komen. We zijn nog steeds op weg naar Bruneck. Af en toe wat gravel. Het gaat op en af, vooral af. Deze achter op Bruneck. Dit is de camping in San Lorenzo. Het regent, maar we staan hier perfect droog in een schuurtje. Dan hoef ik alleen maar de binnentent op te zetten. De was kan hier zelfs opgehangen worden. Fietsen droog gestald. Wel een dure camping voor €41, maar dan heb je ook wat. Het heeft de hele nacht geregend tot laat in de ochtend. Het dak van de stal lekte, dus ik heb de buitentent ook op moeten zetten. Camping Bielberg is een beetje een rare camping, met name door het trotserige, luxueuze sanitair gebouw. In de ochtend houdt de regen gelukkig op en kunnen we om 11:00 weer vertrekken. Nu zijn we weer vertrokken, wat later, 12:00, vanwege de aanhoudende regen. Dan gaan we richting de Brenner. En dan zien we wel hoe laat het wordt. Er is vak een hotelletje op de Brennerpas of er iets voor. Gelukkig is het opgeklaard. Mooi zonnig weer.
Kijken hoe de gravelpaden erbij liggen. Ook niet al te nat en modderig. Hier de rivier de Poester. Richting Brixen. Stroomafwaarts. Heel wat water wordt daar afgevoerd vanwege de snelheid neerslag. Dan gaan we dalen. Steil klimmetje gehad. Super steil. De route van de Brennerpas onder de autobaan fietsen we nu. Met de vlam in de pijp. Dan komen we in Fortessa. We komen nu bij Hotel Brenner aan.